Goedendag. Goeiedag. Ziet je door ook mee aan het helpen? Ja, Wat ziet je aan het maken? wat denkt ze? Ja, geen idee. Geen idee. Een aanbouw. Oh, Aanbouw zullen we maken, wat hoes. mogen we even komen kijken? Ja, zeker, kom Ja. maar. Moeten we dan zoeken? Ja, kijk, als je op, hoor. Bankje voor de deur. Bushalte voor de deur. Heb je niks anders te doen? Wat bleef? Heb je niks anders te doen? Nee, ja, we proberen hem een beetje van de stroom te blijven, hè? Was hier het goede adres? Ja? Jazeker. Hallo. Hoi. Solomons. Van der Zwaan. Je woont hier? Ik woon, ja, net hier. Mijn dochter woont hier. Hallo dochter. Hoi, Waar is Chantal, Gewoon hallo. 2 straten terug. Ah, oké. En ik ben een futter, dus. En dat vinden wij, pensioneren. vinden wij heel fijn. Ja, hè? ja, ja. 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 Want dat is een projectje van u. Ja, de kinderen achterom kijken. Het is een beetje een groot Goed de handje projectje. lopen. Ah Een ja? beetje een groot projectje aan het werden. Wie de peul de groene ging, schrok ik wel een beetje, laat ik het zo zeggen. Oké. Maar het gaat wel schoon worden. Wees een idee woord. Wat bleef? Wees een idee Wim woord. Denker. Die wederhelft. Ja. 10 punten. 10 punten. Oh, die had een mankever Ja, ja, daar komen die ideeën. ja. Dat is de ideeën, mannen. Oké, en die is meer de uitvoerder. Ja, Zonnemans project. zeg domme kracht. Jongens, let op hier, want... Oh, dat is een WST-handige Harry. Dat is een mensenleden voor een uur. Ah, oké. Ja, Ja, niet is het al, dus we altijd gehad, hè? Chantal woord, hè? Ja. Ja. En, Dick is dochter, hè? Ja. Ik ben een dochter. Ik woon hier met mijn mien en 3 kindjes. En maandag en dinsdag en vrijdag zijn mijn werkdagen. En ik ga van cliënt naar cliënt. En graat hem nog op de route. Dus ik word heel even toe eens gaan pakken tot het geer komt. Ja, dat heeft zo moeten Ja, zien. dat Ja, heeft zo moeten dat heeft zien. zo moeten zien. Wat heeft Ja. ze voor werk dan? Ik werk als thuisbegeleider in de zorg eigenlijk. Dus ik kom bij mensen toe die wat ondersteuning nodig hebben uit de gemeente. Daar komen de hulpvragen eigenlijk binnen en die kunnen ons inzetten. En dan kunnen we samen met de cliënt eigenlijk en de familie gaan kijken wie dat we de best passende zorg kunnen gaan inregelen toes. Oké, dus Ja. ik verleens niet de zorg, ik duis meer de inventarisatie. Ja, Oké. heel snel gezegd, ja. Of indicatie, Ja. hoe moest het zeggen? Nee, indicatie niet, nee, maar wel het regelwerk eromheen. Ja. het regelwerk. Samen met de familie en met de cliënt. Ja, dat is de Lijkt me bedoeling. wel leuk werk. Ja, dat is zeker leuk werk. Want dan ga je van A naar B en als je dan even onderweg komt, dan denk ik mensen tegen. Ja. Zoals dit. Ja. Ja, wees je ook onderweg. We Ja, komen ik ook alles zie mensen het, ik tegen. zie het, ik En wie zie groot het. is die rayon dan? Wat is het gebied? Ja, Leudal. Ja, Leudal Oké. is van Haarlem tot aan Buggenum, zeg maar. Dus dat is wel een stuk. En alles wat ertussen ligt. Ja. Help ons even. Dat wordt een... Dit wordt een verlengde garage, want mijn mens meent dat er aan deze garage niet zat heeft. Er is altijd meer nodig. Flauw aan dat te zeggen hoe er niet bij is. Ja, maar dit is die kans, Chantal. Daarom dat pak ik. dat Allerlei pak ik. rekeningen te vereffenen en zo. Ja, dat. Oké, dat, wie ja. heeft die een mens? Sander Beek. Oké, Ja. Sander. Dit is nu op het werk? Dit is nu op het werk. Ja. Oké, en... En dan dus- gaat er zo een aanbouw aankomen met een ruimte voor de kinderen. Hoe dat die zich ook lekker terug kunnen trekken, ook met het oog op de toekomst. Want die zijn nog 3, 6 en 8. Dus ja, die kunnen zich nog heel goed binnen amuseren. Maar straks als ze groter zijn met vreugden liggen, is het wel heel erg leuk als ze zich ook een beetje kunnen terugtrekken. Dat werd een soort van kiert. Ja, eigenlijk ja. Zo'n Ja, ik keet, ken dat. zo'n Ik keet ken- wie ja, vreugde. ja, En ook straks zitten we ouder dan eigen, hè? Dat moet die beleefd iets in. Die komen nog. Die mogen er ook wel bij. Als er hoor. nog Die tips mogen er ook nodig bij. is, Ja, ik heb er achter in de tuin ook een ston. Oké. Ja, dus, maar dat brengt zijn geld wel op. Ja. Want die jongen die kunnen zichzelf door vermaken. Ze kunnen elkaar corrigeren. Dus als dat Ja. nodig is. Dat is echt voor de sociale ontwikkeling. Ja, nou kijk.
Dat is fijn. Maar dan, Dus, en dan is er een plek dat ik binnen geen rommel is. Kijk, dat voor mij weer, dat is weer mijn stuk. Ja. Dat, ja. Dus, ja. verlengde, want dat wordt nog doorgetrokken, dat Ja, is in dat principe weer al een fun. garage, Oké. ja. En eigenlijk het langwerpige gedeelte, dat ga je dus eigenlijk de keet voor de wichterweren en dan Oké. een stuk aanbouw met overkapping. Maar dan Ja, hebben we dat nog. ja, inderdaad. Dat geeft een hele grote bloembak weer even op zijn plat gezet. Met je pergola idee. En een schupje, hoe dat min zich de laatste zolte liggen aan het gegeven voor het hout, voor de haard binnen. Ja, Goed dus gekregen. ja, dat. Oké. Het hield dus lekker bezig. Ja. En meneer Zonnemans, Ja. heb je altijd in een bouw gezeten? Nee, helemaal niet. Nee. Nee. Ik ben een mens met fijn werken. Wat? Ik ben in Philips gewerkt. Ik ben altijd toch geweest. Je hebt het leuk gezien. Ik heb licht gezien, joh. Ja. En toen ging ik een lamknoet. Ja? Ja. Nee, maar ik heb er, ben 5 jaar lekker thuis, pensioneerd. En ik heb nog een gedacht, als kinderen komen altijd, ja, dan moest altijd meespringen, dan moest altijd dik van de kooi kouder te zijn. Ja. En dat doen we dan zullen we nog kennen. Doen we dat. En vrijwilligerswerk op Einderhoofd. En vrijwilligerswerk. Dus ja. Op Einderhoofd. Op Einderhoofd. Ja, Oh. openluchtmuseum. Ja. En dat is zelf ook door een vrouw klussen. 2 keer in de week, 2 middagen in de week. Einderhoofd hebben we ook heel lang geleden hebben we een keer, ja, of het een dubbele uitzending was, weet ik niet meer, maar dan was ik er ook bij jou. Toen huurden we immers ropen, maar die kosten we niet vinden. En die hebben achterdoor die een soort van monument voor allemaal mensen Ja, die er ook. die gewerkt hebben, die gestorven zijn. Ja, Dat monument dat is weet er ik nog, opgezet. ja. Ja. Dat we nog weer een steen bier moeten zetten. Helaas. Oh. Er komen al meer mensen Ja, zo is het leven, hè? zo zijn leven, ja. En de zoutaklussen, dat zit er gewoon in. Dan doen we door tot 2 middagen en dan de rest van de week lopen ze hier uit. Ja. Tasje koffie drinken, een beetje, Koffie drinken, alle een beetje horen. horen, ja. Ja. Een beetje hannespandiensten. Ja, Dan, ja. Dus de kan ze altijd bij pap aankloppen. Ja, gelukkig wel. Ja? Ja. Het hoeft allemaal niet, zeggen we. Dat zit Minimien zich altijd bij hem thuis. Maar is ja, wel het is handig, wel altijd heerlijk levens te doen. En dat meen ik oprecht. Dat zeg ik niet omdat pap erbij staat. Nee. Ja, En bij zeker Sander niet. Toes is dat eigenlijk vergelijkbaar. Ja, toevallig heb mijn schoonmam de jongste dochter, want die is nog geen 4. En die gaat elke dinsdag naar schoonmam in. Dus ja. Dus nu te zien zonder de... Zonder Ja. papa en mam, zonder Ja, de papa ja, en mam, ja, ja. zeker. Ja. Maar wordt dat ook een beetje een plek voor feestjes straks? Want Ja, dat is dat wel is het ook zo. idee. Ja, een beetje een barbecue. Ik Moet ook weet wel een dat, plek hebben, hè? de afmetingen van de deuren die zijn zo gemaakt dat het allemaal open kan en dat er stroomtoffels royaal in kunnen. Dus ja. Ik moet uitkijken, want ik zeg natuurlijk op televisie, want ik ben bang dat allemaal vrienden zich dadelijk zelf gaan uitnodigen en menen dat het Dan die... moet ik eens dag, want ik kom een half jaar terug, dus het resultaat. Ja, Dus ja, het ja. eindresultaat. Hey, dat is wel een goed idee. Ja. Dus bij deze. Ja. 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 Moeten we eigenlijk om een vrijdagmiddag komen of zo? Ja, Ja. vrijdagmiddagborrel. Afterparty. Nee, maar leuk. Dit zien we al de projectjes. Wordt een goede zin van Chris. Ja. Toch? Ja. Ja, want er is nou... ik neem aan dat er al voorpret is voor de lente, de zomer. Ja, dat. Maar ook gewoon, ja, wat ik zeg, we zijn blij dat pap helpt. En dat we natuurlijk her en der gaan mensen hebben wat helpen. Maar ja, die Peul bijvoorbeeld, die grote kebeers, die hebben dus alle kameruien met een mooi getild. En dat is ook een soort werk geweest. En dat is ook schoon dat kind, hè. Ja. Dat is klaarstoon om dichter met te helpen. Ja. Lastig weer een krijtje beer dan. Ja, dan mag je zo. Nou. Een grote ketel goulash en een krat beer is steeds niet een verhaaiing als het allemaal steeds voor. En wie maakt de goulash dan? Ook pap. Ja. Bij deze, ja. Dus Dan een multitalent. Ja. Dus koken door Ja. rond te bieden. Dus, Wat is het geheim van een goede goulash? Afgezien van het feit dat de lepel moet kunnen blijven staan. ja, dat moet goed pittig zijn. Ah, Moet ze goed kunnen merken. Als het een is geweest, moet ze goed kunnen merken. Als een goed dat gaat. dat is even niet meer kan zetten of zo. Ja, dat is het tweede. Dat denk ik niet zelf. Het moet goed pittig zien. Maar dan kan ze me aanbevelen. Ja, Pap zien de zeker. goulash. Ja, zeker. Ja. Oké. Ik kan er reclame maken. Ik heb er ook meer werk voor erbij. Wat voor opa is het?
En een hele leven open. Open hoe alles kan. Ah, Hoe dat men met alle man op kan liggen. En dat er zelf niet meer omhoog komt, zeg maar. Op de oké. grond. Zo'n opa. dus geen strenge opa. Helemaal niet. Nee, Nee? nee. Kindjes, kindje. Ja, kind moet En kind kind kunnen moet, zien. kind, en moet kunnen zien, ja. Ja. Juist. Volgens mij wordt er al gespeeld op de berg, of Ja, niet? ja, dat is ook, ja. De hubs, ik weet niet hoeveel speelgoed, zeker na de december mooi. Dan hebben we natuurlijk de Sinterklaas hier gehad. Ja, Want de dat heb je allemaal begraven, dat speelgoed. Nee, maar we hebben heel veel grij binnen. Maar ja, geef die jongens in een grote berg met signs en die doen zich de stevelen aan. En die De amuseren zich. stevelen. Speulen zoals speulen bedoeld is. Ja, Maar dat. wat gaat er met de zand gebeuren? Moet er nog afgevoerd Ja, dan worden? moeten nog dingen opgehuurd werden links en rechts. Dus ja.